Lief vastelovend vriend, Astrid Dotlin weer hier met een nieuwe schminktutorial. Wil je met vastelovend met oudste oud zijn? Check dan zeker deze video. We gaan nu een panterlookje, tijgerlookje maken. Ik ga er voor eerst mijn gezicht helemaal wit maken. En dat doe ik met behulp van zo'n grote scheerkwast is het eigenlijk een beetje. En dat doen we omdat we van nu het lookje gaan maken met echt met make-up en dus niet zozeer met schmink. Dus ik begin met alles wit te maken. Als je dit duist, het hoeft niet overal echt krijtwit te zijn. Als je maar zorgt dat er echt een onderlaag zeg maar, in het wit zit. En de plekken die echt wit moeten blijven, zoals het snoetje bijvoorbeeld of bij de ogen, die moeten echt wit zijn. Nou, en als je net zoals met rimpels hebt, dan zorg dat ze die dus ook met schminkt. Dan breng ik een klein glansje aan eerst om het iets softer te maken. Daar hebben ze maar echt heel weinig van nodig, want je wilt niet dat het te veel glans heeft. Dus het duist eigenlijk een beetje poeder erop en dan dep ze het hier zo erin. En dan gaan we door naar de make-up. Ik begin met een groene tint. En die ga ik aanbrengen door te duwen in de schmink. Dus die ga je niet wrijven, want dan wil ze echt de make-up erin hebben. Dit wil ik dadelijk licht houden, omdat het zo'n katachtig wordt dit gaat lichter. Dus ik ga een beetje binnen dat gebiedje gewoon die kleuren erin brengen. Dan gaan we door naar een blauwe tint in dit geval. Daar waar ze het wil laten overlopen, dus blenden noemen we dat, dan ga je ze echt een beetje draaiende bewegingen maken. Zodat de kleuren echt mooi in elkaar overlopen. En ook hierbij geldt dus als ze het gaat feller wil hebben, dan dus echt duwen. Wil het geblend werden, ga je echt draaiende bewegingen maken. Het snoetje is bij katachtige eigenlijk altijd wit, dus dit laat ik ook nu wit. Dus ik zorg dat dit licht blijft. Dan ga je door naar in de volgende kleur. Oranje. En we gaan door naar roze. Ik zorg wel ervoor dat de kleuren die ik nevenaan pak, dat het wel een beetje met elkaar mooi blendt. Dat we geen gekke kleur in het blendgebied krijgen. Wat ik zelf altijd nog doe is zeg maar bij het kaaklijn en het gebied zeg maar, waar ze echt juist contouren, breng ik de kleur ietsjes donkerder aan, zodat ze met de make-up ook een beetje gaan spelen en ja, die gezicht gaat contouren. Dus hier pak ik het donkerpaars nog dan even. En dit stukje ga ik net ietsjes donkerder maken door een iets donkerder oranje te pakken. En dan zit de basis erop en dan gaan we verder met de ogen. Omdat ik hier zeg maar, met die groen en blauw tint bezig ben geweest, vind ik het ook wel mooi als dat hier een klein beetje terugkomt. En dan werk ik eigenlijk weer naar buiten toe iets donkerder, waardoor we eigenlijk nog meer dat katachtige gaan krijgen. Dat die ogen zo omhoog werden gelift. En die mogen ze dus ook echt lekker zo omhoog trekken. Vergeet nooit de onderkant van die ogen ook mee te nemen. Zeker als het heel erg wit is het wel mooi als er een beetje kleur in komt. Nu vrees ik misschien aan waarom ik eerst wit heb gedaan. Nou, dat doe ik omdat de kleuren op een witte ondergrond veel mooier uitkomen. Vandaar dat als de basis wit is, dan werden de kleuren ook veel feller. Dan gaan we de wenkbrauwen weer even aanzetten.
zorgt ervoor bij zo'n lookje dat ze de wenkbrauwen echt betrekt zo richting de neus. Zodat het nog meer een beetje katachtig is. En wat ik dan vervolgens nog doe, is dat hoekje dooronder bij de wenkbrauw zet ik iets donkerder aan, waardoor het eigenlijk nog wat een intensere blik krijgt. Goed, en dan zit de basis erop en dan gaan we verder met de schmink. Ik pak hiervoor gewoon zwarte schmink en een penseeltje. Ja, dat noemen we zo rond en dan nummer 4 of 5 vind ik het fijnste werken voor tijgerstrepen. Ik begin eerst wel met de eyeliner. En omdat dit een katachtig lookje is, ga ik de eyeliner nog best wel extreem maken, dus echt ver omhoog. En dan beginnen we met de tijgerstrepen. Ik vind het zelf het makkelijkst om eerst op het voorhoofd te doen en dan langzaam naar beneden te werken. Omdat we hier al een stukje wit hebben, kunnen ze daar dus heel goed gebruiken om die eerste strepen neer te zetten. Bij een tijgerstreep dan begint ze met een heel dun stukje, dan wordt het dikker en dan komt er weer gaat dunner. En wat ook een heel belangrijke tip is bij tijgerlookjes, is dat de lijnen wijzen allemaal richting eigenlijk een beetje hier tussen de ogen. Dus laat ze de lijnen allemaal die kant op wijzen, dan straalt er een beetje rust uit, zeg. Dus durf er ook gewoon mee te spelen. Ook hier gewoon natuurlijk panterprintjes bij maken. Maar ik ga nu eerst mijn neus afmaken en het snoetje van de kat. Omdat ik dan beter kan zien hoeveel ruimte er nog over is en hoe ik het moet doen. Nou, dan begin ik met het neusje van een katachtige. Die hebben altijd een deukje in de neus. Dus hondjes hebben een rond neusje en katachtige een deukje. En wat ik zelf altijd mooi vind, is als het neusje een beetje vervaagd wordt hierboven. Dus dan gewoon ik met zo'n stokje de schmink een beetje uitvagen. Nou, dan ga ik nu het snoetje maken. Wat ik zelf altijd op let, is dat het snoetje zeg maar vanuit de mondhoekjes een klein beetje omlaag gaat en vervolgens gaat het zo richting de neus omhoog. Ik maak hem zelf nooit te breed, omdat ik het niet mooi vind. Dus ik blijf eigenlijk een beetje in de eigen lachplooien. En ik krijg ze zo gaat. Dan ga ik er een klein beetje kleur in terug laten komen, omdat het toch wel een kleurrijke tijger is. Dus dan pakken we roze. Ja, dan gaan we nog die snorharen maken, noem ik het maar even. Vervolgens maken we het tussenstukje naar de bovenlip. En dan maak ik in de bovenlip zo'n beetje zo'n driehoekje dat er eigenlijk in het cupidoboogje valt. Omdat de kind de bovenlip natuurlijk helemaal zwart maken, maar ik wil lipstift op, dus ik stop boven in het cupidoboogje.
En nu gaan we het verder opvullen. En ik ga ook met neonpoeders die vlekjes, zeg maar die pantervlekjes die we hebben gemaakt, nog een kleurtje geven, zodat er nog meer kleur in terugkomt. En dan gaan we weer met zwarte oogschaduw, aan de buitenkant ook weer, omdat we hier ook oogschaduw gebruiken, in de lippen terug laten komen, zodat het meer een geheel werd. Dan gaan we nog een wimpertje opplakken. Aangezien de wimpers toch even moeten drogen, de lijm, ga ik nu even het glitters erover aanbrengen. Met vastelovend mogen er zeker glitters over. Dus die ga ik even aanbrengen. Zo, de glitters zitten erop. Dit is het eindresultaat geworden. Ik hoop dat je het leuk hebt gevonden. Laat het zeker hier beneden in de comments achter. Vind ik hartstikke leuk. Geef een duimpje en abonneer dich op dit kanaal. En dan wens ik je echt een hele schone vastelovend.